Ja, als Brabander ben ik geboren. Hè. Ja, dat blijft gewoon voor ons het lijflied. Ja, ja. Zonder meer. En voor veel meer, want ik geloof dat het meer dan 30 keer gecoverd is. Inmiddels. En ze blijven het coveren, dus het is een goed teken toch? Als ze nummer coveren. Ja, als Limburger, hè, als Helmonder, als Zwollenaar, als Bossenaar, weet ik allemaal niet. Dus de Brabander is gewoon de topper. Ja, en dat blijft ook toppen. Maar daar gaan we ook weer mee aan de gang dit jaar. Dus ja, verschillende tv-opnames waar we dus met 2 nummers in zitten. En waarvan 1 de Brabander. Ja, hartstikke druk hè. Het is nou het seizoen voor ons hè. Dus ja, wat dat betreft, we gaan als de brandweer. Het is echt lekker druk. Nu nummer, feestje hier, feestje daar. We hopen dat we het weer gaan knallen met carnaval. Dus we gaan het zien. Dus we gaan de 20e gaan we opnames maken voor de Tros. Met 2 nummers. En 8 februari zitten we met 2 nummers en 3 uur vooraf bij Omroep Brabant. En daar is dan wat tv betreft en waar we enkele 1000 kilometers radio-interviews op zetten. Dus, en dan moet het werk geblazen hè, naar de 8e. Wat een gek zeg. De laatste nummer heb ik met hem gedaan, want ik ben helemaal klaar met die gast. Nee, het is keileuk met hem, dus altijd lol. Ja, gewoon lang leven de lol zeg maar. Hè? Feestje hier, feestje daar, zoals ons nummer heet. Dus is het ook met hem eigenlijk. Dus keileuk. Die is uit. Toevallig vandaag online gegaan. Ja, er waren problemen met het uploaden ervan. En dat is inmiddels opgelost. Dus hij is echt vanmiddag om 2 uur of zo. 2 uur ongeveer, ja. Was hij online. Dus YouTube, DJ Bomp en de Mens, feestje hier, feestje daar. Leuke clip. Ja.